Als we net naar Peking maaien, dan helden we het oranje gevoel wel in de hoes. Dat tochten ze bij de familie Roes. En het stadiongevoel, want het wie een volle bak. Net alleen nog vrienden en familie kwamen naar Gietjerk, maar ook de landelijke media. En dat alle jaren van de wichtigste dag in de carrière van Roes ontnota, zijn debuut op de Spelen. Ja, de spanning is natuurlijk nu niet meer om te snijden. Ik bedoel, we zijn er klaar voor. Hij moet het nu gaan doen. Ik had vanmorgen nog even contact met hem en hij had er zin in. Hij was relaxed, had goed geslapen, goed gegeten. Dus ja, volgens mij wordt het hele mooie wedstrijden. En ja, wij gaan met z'n allen gewoon kijken van hoe hij uiteindelijk gaat doen. Dus ja, met z'n allen gaan we er een feestje van maken hopelijk. Daar mag Roes eerst nog wel de kwartfinale terugkomen. De Koreaan uit eerste, dan de Italiaan, dan de Belg. Nou komt de versnelling van Sven Roes. En hij gaat die Belg voorbij. En dat Sjen, ja, wat mag je nou doen? Maar je nou nog weer versnellen? Dat doet hij als vervol. Er komt een grut god tussen de treien en fjouwer. En daar komt hij de finish als tredde. En dus is Sven Roes prima terug naar de hele finale. Hij doet dat uiteindelijk toch eigenlijk gewoon heel goed. De hele finale is binnen, dus de oranje koeken kan nu te doos. Nog één keer bij de beste twee en ook de finale is binnen. Hij gaat van 4 naar 4. Maar hij moet bij de eerste treien finishen. En hij moet nou naar die Rus, Aira Pechanta. Dat moet hij van. Kini dat Kom op, jongen, Hij kom op. loekt naar hem daar. Nog 2 ronden te gaan. Ja, Het is mogelijk, het is mogelijk. Ja, Ja, toch? hij komt erom, Hij zit nog goed, Ik denk echt dat hij nog één goede actie giet dan. Nog 1 ronde te gaan. En die goede actie moet dan nou wel komen. Ten opzichte van Aira Pechan. Hij liekt het wel vurg. Oh, hij moet maar een telescoop heen achter Shinky krijgt komen. Oors helpt het, denk ik net. Nee, hij helpt het. Of krijgt nog wel. Nee, krijgt net. Shit, krijgt net. Ai. Lee is eerste, de Koreaan. Tweede, de Hongaar. Lee Yu. Dan Aira Pechan, de Rus. En dan nog een vierde tiert voor Sven Roes. Ja, tuurlijk behaal je dan. Je ziet hem natuurlijk het liefst in de A-finale een hele mooie gouden medaille winnen. Maar ja, het zat er niet in. En dit is ja, het beste wat er nu uitkwam. Het wie is zijn debuut van Sven Roes. Hebben we jou soms nog wel eens dat je denkt van ja, is dit echt weer? Moet ik mezelf in de jerm kniepen? Ja, vanmorgen dacht ik nog van jeetje, wat ongelooflijk. Nou, dit kan niet waar zijn. Nee, klopt. Dat het een droom is. Dat het gewoon niet jouw kind is die daar gewoon staat te schaatsen. Ongelooflijk. Iedereen zegt ook, Sven Roes, is dat je broer, dit, dat. Ik zeg, ja, dat is mijn broer. Nou, daar kan je dan wel echt trots op zijn. En dat ben ik ook zeker, hoor. Hoe is het om jouw bepbeslissing te zien op zo'n evenement? Ja, dat is geweldig. Jongen, het heet er nooit tocht. En dan maar de hele familie hier op de bank. Ja, prachtig. Echt, heel mooi. Geweldig. Ja, ik ben echt super trots op hem. Wat hij heeft laten zien. En ja, weet je, je praat wel over de wereld eigenlijk. Hè? Dus het is niet alleen wat hij altijd reed, regionaal of Europees, maar het is de wereld. Dus ja, nee, hier zit zeker een trotse vader.